De Partij van de Arbeid had ik in Friesland bot verlen. Van Alphen naar Zo'n zitten. Het CDA is de grote winnaar en gaat van 8 naar 9. Ten koste van de VVD, die krijgt 5 in steeds van 6 zitten. De SP gaat van 3 naar 5. De FNP blijft op 4, liek de PVV. De ChristenUnie blijft op 3 zitten en D66 gaat van 2 naar 3. GroenLinks verliest 1 van de 2 zitten. De Partij voor de Dieren en 50PLUS komen in provinciale steden maar 1 zit. Het wetenschap is tevreden met het aantal uitbrachte stemmen. Maar een opkomst van 50% scoorde Friesland het hoogst van heel Nederland. Voor het eerst winnen de verkiezingen tegelijk met provinciale steden. Ik hier moet de Partij van de Arbeid inleveren. Het CDA en Water Natuurlijk houden beide 3 zitten in het algemeen bestuur. Een stuk groen aan de Wiekele Diek in Balk is in de gemeente de Frieske Marren de meest geschikte locatie voor de vestiging van een asielziekencentrum van 400 mensen, zo is de BNW. Na een week zullen de inwoners van Balk bijpraten worden over het plan. In Ries wie jedder een protte weerstand in een AZC. Een cafetaria onder Archimedeswaai in Oudskoort is juist de oervallen. De oervaller hier een wapen. Er is een onbekend geldbedrag mijn naam. Er is net in verwoenen rekken. De politie is nog op zoek naar de oervaller. Vannacht kans op een mistbank. Het is krek boppenul. De wind komt uit het noordesten. Morgen meest een beroene loft en ik kans op wat rijnwetter. Het wordt maximaal 9 graden.